Landelijk is 1 op de 10 squalen in het middelbaar onderwijs zwak, onzeer zwak. In Friesland en Greensland luidt dit aantal dus heger. En het idee is toch dat dat wel echt te krijgen had, maar het eerst kan stellen, hege verwachtingen van ben. Over het algemeen schatten we toch in dat er in Friesland en Greens iets minder aandacht voor is dan in de rest van het land. De onderwijsinspectie vindt dat de zwakke squalen meer saneemt opbrengst gerucht werkje matten. Die ambities van nou, ik denk wel dat dit bij en dat aankan. Om ik te meten als je dat maar dat bij dan ik helly. En als je dat maar dat bij net helly, waar leidt dat dan aan? En hoe kunnen we dan zorgen dat hij of zij er alsnog komt? Dus eigenlijk een soort cirkeltje van voortdurend volg je hoe het zich in hun leren ontwikkelen en daarop bijsturen als het net opsmiet wat je ervan verwacht ziet. Dat is eigenlijk de kern van opbrengstgericht werken. Van de 4 zeer zwakke basissqualen in 2010 is het alleen nog OBS de Ronte in Dronriep slagen om een stapje op te klimmen naar zwak. Het belangrijkste is de inzet op het handelen van de leerkrachten, het werken in de klas. Dus gewoon het uitlezen van de leerstof? Ja, het goed lesgeven, goed instructie geven, tegemoetkomen aan de verschillen tussen kinderen. Daar waar ze extra hulp nodig hebben, dat je dat ook geeft als leerkracht. Mevrouw Huisman vindt het net terugte dat alleen de leraren de schuld krijgen van het predicaat zwak. Ik denk dat je met z'n allen werkt, de onderwijsgroep, en in ons geval is het onderwijsgroep 4. Je bent met elkaar bezig om je school vorm te geven. En daar heeft het bestuur mee te maken, heb je als leidinggevende mee te maken, leerkrachten, maar ook ouders en kinderen. En met elkaar moet je de boel oppakken om te verbeteren.